Mijn naam is Karin Curver en we staan hier op Tuinderij Plantalia. Ik ben Tuinderij Plantalia gestart vorig jaar april en je kunt het vinden tussen Middelburg en Rittem. Bij Oest, Warmenstee, heb ik een stukje land gepacht wat ik daarvoor mag gebruiken. En dit is de tuinderij. Laat ik beginnen met wat het inhoudt. Ik teel hier groenten voor een heel seizoen voor mensen die oogstgenoot worden. Dat betekent dat mensen aan het begin van het seizoen een bedrag betalen en samen met mij het risico delen van een goede of een minder goede oogst. En daarvoor mogen zij een heel seizoen komen oogsten naar behoefte. Dus ik let niet op hoeveelheden, maar wat mensen kunnen eten, vers, mogen ze komen oogsten. En ik ben het begonnen omdat ik heel erg enthousiast was geraakt over het concept. Het heet officieel CSA, Community Supported Agriculture. In goed Nederlands is dat gemeenschapstuinderij. En er zijn in het land al verschillende van. En ja, in de buurt is er eigenlijk nog geen, dat kwam ook maar niet. Dus ja, ik ben er maar zelf eentje begonnen. Dus vandaar, zo is het gekomen. Wat was je motivatie? Mijn motivatie was vooral lokale voedselproductie op een gezonde manier in harmonie met de omgeving. Dus dat betekent dat hier heel erg de nadruk op gelegd wordt op biodiversiteit. Dus dat er genoeg insecten zijn en genoeg andere dieren, zodat plagen niet de overhand krijgen. Want ik ben niet van plan om te gaan spuiten. Dus het betekent dat dit biologisch is, ook al ben ik niet gecertificeerd. En dat hier ook geen biologische bestrijdingsmiddelen worden gebruikt. En ik doe ook geen dierlijke meststoffen. Ik werk hier met alleen plantaardige meststoffen zoals groencompost en zeewiermeel, dat soort zaken. Wat je hier ziet is het nieuwe plantgoed wat is gebracht. Wij mogen plantgoed telen in een kastje ergens en dat heeft een vrijwilliger op zich genomen. Dus die zorgt ervoor dat we elke week plantgoed hier krijgen. En dat kunnen we dan uitplanten. Dat betekent dat we niet zoveel zaaien. Dat betekent ook tijdswinst voor ons en ook dat de plantjes wat mooier erbij staan als ze in de grond staan. Dit zijn de winterwortelen. Die beginnen er al heel mooi uit te zien. Dit zijn tomaten. En die tomaten, gelukkig rijpen ze nog af. Maar zoals heel veel moestuinen en tuinderijen die buiten tomaten kweken, hebben wij ook last van de Phytophthora, de aardappelziekte. Dit zijn hele vroege tomaten, dus we hebben al wat tomaatjes eraf kunnen halen. Maar je ziet het ook aan de bruine bladeren en zo. Zodra dat te veel overheerst, dan moet de plant er echt weer uit. De knolvenkel die mag nog wat groter worden, maar het ziet er al gauw heel mooi uit. Dat zijn bietjes en dillen. Mensen pakken dan de grootste bietjes alvast eruit en dan kan de rest nog wat groeien. Zodat je een hele lange tijd van één bed bietjes kunt blijven oogsten. Tussendoor staat dille, die is ook al in de bloei gegaan. Dit is van het voorjaar geplant, frambozen en appel, peren, pruimenboompjes. Dat is fijn, maar daar hebben we nog even geduld voor nodig, want het eerste jaar doet het nog niet zoveel. Dit zijn de stokbonen en zowel het paarse als de groene. En die klimmen nogal. En dat is altijd heel indrukwekkend zicht als ze helemaal volgegroeid zijn. De paars is een experiment, maar ik ben er nu al tevreden over, want die zijn erg lekker. Onder gaas heb ik koolraap en spitskool. Ik heb hier heel fijn gaas voor gebruikt, omdat er zijn wat plagen. Het zijn hele kleine kevertjes die allemaal gaatjes maken in het blad van de plant. Ja, omdat ik geen bestrijdingsmiddelen wil gebruiken, gebruik ik gaas. Dit zijn schorseneren. Schorseneren, ja, niet iedereen kent het, maar het wordt een hele lange wortel. En de groei is heel goed gegaan. Alleen het probleem is nu om ze eruit te krijgen. Ik denk dat dit niet volgend jaar terugkomt, omdat dat best lastig is. Dat zijn sojaboontjes. En sojaboontjes teel ik hier alleen voor de verse boontjes. Het heet ook wel edamameboontjes. Dat kennen mensen van het sushi-restaurant. Of het wordt ook wel verkocht in de winkel door de salades en zo. Die sojabonen die kun je ook gewoon op het land telen voor vers. Dit zijn courgetten en pompoenen. En dat worden hele indrukwekkende planten als ze goed groeien. Dan worden ze heel mooi groot met van die grote bladeren.
En dit is denk ik wel heel mooi. Dit is een soort snijbroccoli, hele kleine roosjes, maar die staat nu in bloei. Dus eigenlijk kan er niet zoveel meer van geoogst worden, maar ik laat het toch staan. Want je ziet hoeveel insecten erop afkomen. En dat is ook de reden dat ik hieronder heb ik van die blauwe bloemetjes. Dat wordt vaak gebruikt voor op salade. Dat heet borage, komkommerkruid. Dat smaakt een beetje naar komkommer. En het ziet er ook heel feestelijk uit op een salade, maar het is echt een bijenmagneet. Het is echt, je ziet ontzettend veel bijen erop afkomen. Dus dat maakt het ons heel erg waardevolle plant om in de tuin te hebben. En bovendien fungeert hij net als smeerwortel. Dat is een beetje uit de permacultuur en de voedselbos fungeert hij als dat hij voedsel opneemt uit de grond en dat naar boven brengt. En dat ter beschikking stelt voor andere planten als je dat composteert. Dit is andijvie met in het midden rucola. En de andijvie ziet er heel mooi uit. Het moet nog even een weekje en dan kunnen mensen lekker andijvie eten. De mais heeft wat te lijden gehad van de wind. Ja, hier staat ook weer witte kool. En daartussen koolraap, moet ik even goed zeggen. En dat is ook weer tegen de aardvlooien. Het is amarant. En het heeft natuurlijk sowieso zichtwaarde. Het is amarant, ja, dat is een soort gras, een soort graan. Je kunt het vergelijken met quinoa. En ja, er komen van die pluimen aan met kleine zaadjes en dat kan je dus dan ook eten. Het heeft vooral, ja, wordt vaak gebruikt voor sierwaarde, maar je kunt zowel het blad als de zaadjes eten. En voor mij is het die dingen, maar ook windkering. Kleine boerenkoolplantjes, een soort paarsgroene boerenkool. Ik heb ook nog een hele paarse en een hele groene. Ik vind het altijd wel leuk om de paarse varianten ook te hebben. Dus men zegt ook wel dat paars groente, dat zit een bepaald stofje in wat heel gezond is. Antioxidanten, dus nou ja, dat is mooi meegenomen. Maar het ziet er ook nog eens heel leuk uit. En het is ook gewoon lekker. Nou, dit zijn de kruiden. Het ziet er lekker wild uit. Ik laat het ook een beetje bossig groeien, omdat ik dat wel mooi vind. De insecten vinden het ook heel fijn dat alles in de bloei gaat. Dus in het begin is het weer komkommerkruid, Oost-Indische kers, bieslook. En verderop ook wat hoger is, daar staat heel veel munt, verschillende soorten munt. Dat is fijn als dat wat bossig uitgroeit. Het is ook wel een beruchte woekeraar. Daarachter is salie, koriander. Dat het paarse bloemetjes daar waar ook veel vlinders op afkomen, dat is marjolein, oftewel oregano. Die gele schermen, dat is dille. Deels heeft het zich gewoon spontaan weer uitgezaaid van vorig seizoen. Dat zie je ook links ervan met al die kleurige bloemen. Die staan ook altijd leuk en dat vind ik ook mooi om te laten staan. Dat zijn aardbeien, doordragers. De zomeraardbeien die zijn al klaar eigenlijk, die staan verderop. Maar de doordragers die gaan nog even door en dat is heel fijn. Dus het is niet genoeg om daar hele kilo's van te plukken. Maar mensen komen daar gewoon wat van snoepen als ze hier op de tuin oogsten. En kinderen vinden het ook heel fijn om aardbeidjes te zoeken. Dat is een artichok. Het zijn ook hele mooie planten, maar meerjarig. Dus dit blijft hier gewoon staan. Dat is ook een courgette. Ja, rabarber. Snijbiet. Dat heb je ook in verschillende kleuren. Hè. Dat is gele, rode, witte. Dat is een mooie bladgroente. Het is ideaal, vind ik, want je snijdt het af en het groeit weer aan. En dit is geen mais, dat is sorghum. Dat is eigenlijk een beetje ook net als amarant, een soort graan. Wat ik ook aan het uitproberen ben of dat wat is. Deels voor het zicht, deels als windkering en deels om te kijken of de oogst ook de moeite waard is. Dat zijn spruitjes, paarse en groene. En dit fijne spul hierachter, dat is groene asperge. Dat is nog maar heel beetje aan het opkomen. Dat heeft echt 3 jaar nodig voordat je daar flink van kunt oogsten. Dus dat is ook een meerjarig iets. Ja, het nieuwe aanplant. Kleine slaapplantjes. En hierachter heb je knolselderij. Ah ja. Ja. Ik was er zelf niet zo bekend mee, behalve in de erwtensoep. Maar
Je kunt er echt ongelooflijk veel dingen mee doen. Het is ook heel populair, de knolselderij. Ja, en verderop weer wat bonen natuurlijk. Ja, het wisselt elkaar af, hè. Het is echt vruchtwisseling. En dit zijn aardperen. Oh ja. Dus dat is ook een beruchte woekeraar, maar dat vind ik niet erg. Die mag lekker doorgroeien hier. En het is zo dat mensen zich inschrijven voor een heel seizoen. Ik vind het fijn als mensen komen helpen. Wat vrijwilligerswerk doen, dat is zeker heel welkom, maar het is geen verplichting. Want er zijn ook nog mensen die dat gewoon eenvoudigweg geen tijd voor hebben. Dat is ook vaak de reden waarom ze zelf geen moestuin hebben, want het is nogal een intensieve hobby. Het zijn vaak ook mensen die houden van lekker eten en die dit ook een hele mooie plek vinden. Want dat hoort erbij. Het is niet alleen de groenten die mensen komen oogsten, maar ze delen ook mee in deze plek. En dat maakt het extra waardevol. En ja, er wordt inderdaad, heb ik wat vrijwilligers die helpen en dat is heel fijn. Maar ja, nogmaals, het is geen verplichting voor de mensen die meedoen. Ja. Je houdt natuurlijk van lekker en gezond eten. Zit er ook een gedachte van duurzaamheid achter? Ja, heel duidelijk denk ik. Want ten eerste duurzaam omdat het biologisch is. Hè, en ten tweede duurzaam omdat er hier niet machinaal geteeld wordt. Ik denk dat kleinschaligheid heel waardevol is, want je kunt echt veel efficiënter telen. En bovendien heb je niet die CO2-uitstoot van de grote machines of de verdichting van de grond daarvan. Op een andere manier duurzaam is dat je lokaal teelt. Dus mensen komen veelal met de fiets. Dat is natuurlijk ook heel waardevol. Wat dat betreft zitten we op een hele mooie plek, want we zitten vlakbij Vlissingen, Oost-Soeburg, Middelburg, Rittem, Nieuwe Sint-Joosland. Dus mensen kunnen hier heel makkelijk naartoe komen. En op een andere manier is het ook nog duurzaam omdat mensen echt met het seizoen eten. Kan wennen zijn voor mensen als ze zelf nog nooit een moestuin hebben gehad of iets. Maar ja, dat is wel heel waardevol. Dus dan betekent het dat je gewoon met de seizoenen mee eet. Dat betekent dat er nu tomaten zijn, maar in de winter niet. En dat er nu boontjes zijn, maar ja, in het voorjaar zijn er tuinbonen, maar dat is er dan nu niet meer. Dus dat is, ja, op verschillende manieren is het denk ik heel erg duurzaam. En mensen die naar aanleiding van dit filmpje belangstelling hebben, hoe kunnen ze met je in contact komen? Ja, ze kunnen ten eerste naar de website gaan, plantalia.nl. Ik heb ook een Facebookpagina waar ze contact kunnen zoeken. Er staat een adres en een telefoonnummer. Over het algemeen ben ik hier, ja, als officiële openingstijden ben ik hier zaterdag van 10 tot 4. Dus mensen zijn altijd welkom als ze belangstelling hebben. Door de week ben ik er natuurlijk ook heel vaak, want er valt veel te doen. Maar dan is het op afspraak. Dus op de website is ook een telefoonnummer te vinden. Dan kunnen ze altijd even bellen of appen. Of mailen natuurlijk. Oké, dankjewel en nog veel succes. Dankjewel.